assim 3D mapping, nós assim drone mapping, nós está underwater drone. Dus nós temos full ampliação de equipo moderno, última tecnologia com piloto local, com o certificado Aerotronics de Europa, para nós publicar serviço à comunidade Europa. De reden waarom we hier zijn is omdat deze technologische ontwikkeling op Aruba nog in de kinderschoenen staat, de inzet van de drones. Dus zodoende hebben we een mogelijkheid gezien met Albert en met Hairo om zeg maar, een drone hierheen te importeren. Die is ook geïmporteerd een maand geleden. Om hem hier te kunnen inzetten. De kracht van dit toestel wat wij inzetten is dat er multifunctioneel is. Dus je kan er een infraroodcamera onder gooien. Je kan een HD 4K videocamera onder gooien. Je kan een 60 megapixel camera onder plaatsen. Daarmee kan je dus beelden maken en echt heel detail inzoomen later op de computer en defecten waarnemen van objecten. Of je kan heel nauwkeurig een mapping doen tot op de millimeter nauwkeurig. Een cursus, een certificaat, een piloto local, een quase trabalho, een quase tudo que trabalho de machine de Saya yang mengambil di persoalan hal provet, pero no hay garinha, se não tem Aruba, então simbolicamente me quer entregar um certificado de um curso com hal, como piloto certificado. Bom, não passa livremente na nossa oficina, na Balashi 66A, 582-0280 é o número de telefone da oficina. E assina-nos por contato, na e-mail info@pextrdaruba.com. Assim nós está mais open para dar qualquer serviço, qualquer oferta, cerca de nós em Turcos.